Alexander van Lubach. Dames en heren, Mark Rutte had deze week een schnabbel. Hij mocht het verkiezingsprogramma van de VVD presenteren. Die man die leent zich ook voor alles, hè? Oh, ongelooflijk. Het VVD-programma komt ongeveer hierop neer. Supergaaf land, minder belasting en buitenlanders een beetje normaal doen. Groetjes, Mark. Dat is het ongeveer. Nou, even de situatie. De presentatie was op station Den Haag Centraal. Rutte die stond boven te praten en beneden hebben ze zo'n stationspiano. Daar kun je dan na een terroristische aanslag gevoelige liedjes op spelen. De meeste reizigers op Den Haag Centraal hadden het niet door, maar binnen presenteerde Rutte zijn dromen voor Nederland. Hoorde je dat? Terwijl Rutte praat, speelt die man gewoon Imagine van John Lennon. Dus het verkiezingsprogramma van de VVD is zo'n ramp voor Nederland dat mensen spontaan Imagine beginnen te spelen. Dan ben je wel echt next level impopulair. En die middag begonnen mensen ook allemaal kransen tegen hem aan te leggen. En beertjes met waarom? En Mark Rutte, zou het ook in Nederland kunnen gebeuren? Opmerkelijk nieuws deze week over de Belastingdienst. De Belastingdienst moet een boete geven aan de Belastingdienst. Dat is raar, dat je dus een boete moet betalen aan jezelf. En dat is filosofisch gezien wel echt waanzinnig interessant. Stel nou dat de Belastingdienst zichzelf een boete geeft midden in een bos en er is niemand in de buurt die het gehoord heeft. Heeft die boete dan wel bestaan? En wat doet de Belastingdienst überhaupt in een bos? En wat nou als ze een vraag hebben over die boete? Wie kunnen ze dan bellen? De belastingtelefoon? Wat is dat? Even bellen, oké. Okay. Even bellen met de Belastingdienst. Oh, wacht, ik word gebeld. Momentje. Al onze medewerkers zijn op dit moment in gesprek. Zul je net zien. Made for loving you, baby. You were made for loving me. Ik heb dit dus altijd, dat is irritant. Een ogenblik geduld, alstublieft. Er is één wachtende voor u. And I can get enough of you. Oh, ik ga ophangen. Okay. Je hoeft niet zo'n toon tegen mezelf aan te slaan. Oh, woe, woe, woe. Dank je wel. Dan.